Ik ben live aan de prei. Ik stond hier vandaag in Grubbevorst bij de Lindenhoeve. En we gaan eens even kijken wat dat precies is. Hallo, ik ben Paul Wet van Herberg de Lindenhoeve en doe het samen met mijn vrouw José hier dat ding runnen. Om mensen die hier in het gebied willen komen een mooie overnachtingsplaats te geven. We hebben een klaverblad fietsroute opgezet en dat betekent dat we met 3 andere ondernemers het gebied laten verkennen. En dat is ook nog eens in combinatie met een smaakroute. En dat mensen dus neven lekkere slopen en overnachten op de 3 locaties. En waar doen ze dat, Paul? Dat is bij de Kortenbos in Meerlo. Dat is een wellnesscenter. Dat is in Bekkers in Duitsland, in Walbeck. En in de Nacht in Venlo. Dus hij heeft verschillende dingen om te genieten. Hé, dat is wel een mooie knol trouwens, hè? Ja, dit is Victor. Victor is een heel leef peert. En dan rijden we onder zadel. Maar het kan ook voor de koets. Goed. En als het slecht weer is voor het fietsen, dan gaan ze onderdak op de koets. Kom dames, kom even neven mij staan. En dan doen we even uitzwaaien naar Levenprei. En tussen zomer, fijn weer en hooien. Hoi!